heb nog maar 16%. Ik heb nog 16%. Je moet me niet na gaan praten. Oh. Hij staat scheef. Hij staat scheef. Waarom zit dit in? Ja, dat is, kijk. Dan heb je dit. Waarom zit dat erin? Dat doe ik gewoon elke keer als ik aan heb gehad, dan doe ik ze weer terug. Je houdt zoveel van die schoenen dat... Serieus, doe je dat echt? Ja. What the fuck, dit doet toch niemand? Hoezo niet? Kijk, hier deze. Deze zijn voor deze. Nu denken wij natuurlijk, we houden zijn schoenen vast, maar dat wordt zo uitgelegd. Dat wordt zo uitgelegd. Steepje schaar. Om en oor. Om en oor. Steepje. Om en oor. Om en oor, ja. Voor de mensen die dat nog niet weten, om en oor. Het is het nieuwe om en om. Vind je het wel prettig? Tuurlijk. Ben je klaar? Ja, dankjewel. Hoi, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. Ik ben met Sofian. Die kennen jullie wel. Ja. En wij gaan, wat gaan we doen? The who's most likely to challenge tag. Ja. Achtig. Challenge of tag. Maar we hebben geen papier, want we zijn hier in de studentenkamer van Sof. Dus we zijn creatief geweest. Als er wat, zeg maar, een reden geweest. Is. Ja? Alsof er in geen studentenkamer papier is. Nee, oké, maar je had en geen papier en geen stift. Dus Michelle kwam met het leuke idee. Heb ik het idee om schoenen te gebruiken. Want we zijn hier bij Sofian en dit huis staat vol met schoenen. Dus nou, wij gaan nu aangeven wie nee. is. Ja, wel. Jawel. Door middel van de schoen. Van de schoen. Ik ben dit. En ik ben dit. Nou, dit is dus mijn schoen. Ik mag hem niet aanraken, want... Ja, jij hebt toch die andere, dan moet je hem aanraken. Ja, okay. Oh, dat is ook zo. Oké, okay, laten we beginnen. Ik ben aan het letmerken. Steen, vier, schaar. Oeh. Oeh. Jij, kan... jij bent iemand die moet nadenken over wat hij gaat doen, oké. Okay. Ja. Oké, okay, ja. Steen, papier, schaar. Door. Steen, papier, schaar. Ah! Oké. Okay. Wie van ons is de beste student? Zo makkelijk. Ja, nou, ja, maar... dat ben ik zeker niet. Nou, het valt wel mee. Ja, oké, okay, weet je. Ja. Ik ben wel een student. Hoe sta je voor? Ja, voor kop. Nee. Oké, okay, als ik mijn herkansing niet haal, dan. Subtiel gezegd. Zien jullie mij volgend jaar niet meer. Ja. Dus, ja. En ik heb tot nu toe... alles gehaald. Ja. Ja. Dat weet ik gewoon, omdat... Jij plant letterlijk alles. Ik plan mijn leven. Is wel irritant eigenlijk. Ik plan ook wel. Maar minder gewoon. Ja, niet zoveel. Nee, dat is het. Nee, oké. Okay. Misschien is het niet per se dat ik er beter in ben. Maar omdat het meer is, lijkt het alsof ik beter kan plannen. Ja, precies. Maar als jij meer... Snap je? Ja. Denk ik. Kan je er misschien beter mee omgaan. Snap je wat ik bedoel? Ja. Je zegt alleen maar ja omdat je er vanaf bent. Ja, klopt. Oh, gezellig kan zijn. Okay. Ik hou mijn mond. Oké, okay, wie zou als eerst stoppen met school? Ja. Ik... Maar dus niet dat jij per se school gaat opgeven? Ik heb eigenlijk heel erg... dat ik, zodat ik mijn school niet haal, is het niet het einde van de wereld, zeg maar. Dus nee. Daarom denk ik dat ik... En dat ik, is het verschil, want... Dat ik eerder... Maar ik zie het ook niet per se als een prioriteit, maar ik zie het gewoon omdat ik het wil leren, snap je? Ik zie het ook niet als school, omdat... Nee, ja, ik wel. Maar ja. Ik zit ook nog mijn eerste jaar, dus ik krijg letterlijk van alles, zeg maar. Ja. Dus daarom ook. Hij filmt weer. Hoi! Zijn weer. Ja! Staat het niet anders? Voor de mensen die willen weten wat er is gebeurd, dat Wat is jammer. Gebeurd? We hebben ze toch niet doorgehad? Nou, op zich zat ik volgens mij midden in mijn zin, toen viel die uit. Welke zin? Nou, dat weet je dus niet. In ieder geval, de camera ging uit en Michelle had niet genoeg. Geheugen. Oké. Okay. Was jij? Voor mij was ik. Wie van ons twee is het beste in wiskunde? Ja, weer jezelf! Ja, jij toch ook? Ja, maar... Heel negatief naar mij toe. Heb je weer jezelf gekozen, maar je hebt zelf ook nee, maar jezelf. Omdat ik wel denk dat ik beter ben. Want jij zei, namelijk net, dat je niet goed was in economie. En ik vind dat wel een beetje... Huh? Dat heb ik helemaal niet gezegd. Nee, oké, okay, maar dat je economie niet leuk vond. Dat zei ik ook helemaal niet. Wel. Nee. Jij, ik vroeg of jij het leuk vond. Oh. Dus jij nou leuk is anders. Ik zei gewoon interessant. Dus ik, ja. Oh, ja, maar, okay, en maar, jij niks... maar ik had wel gewoon een 8 en een 8 voor wiskunde en economie op mijn examen. Oké, okay, okay. Mag ik nog terug? Want eigenlijk wilde ik commerciële economie gaan studeren. Oh, echt? Ja. Ik eigenlijk ook. Nou ja. Dus daarom denk ik dat ik... Maar ik heb... Huh? Oh, zelfs. Nee. Je weet ook helemaal niet wat ik heb gedaan. Nee, klopt. Maar moet ik zei je gewoon ook niet, ik. Natuurlijk. Ja, vertel. Wat heb jij gedaan? Auw, dit doet heel veel pijn. Wat? Ik heb een beetje pijn. Nou, het is echt. Pijn in je elleboog? Even naar kijken, ik heb een ja. fysiotherapeut, dus ik weet meteen wat het is. Nee, ik heb naast mijn HAVO, heb ik, dat heb ik wel verteld. Wat heb ik naast mijn HAVO gedaan? Cambridge Business Studies.
Oh, ja, maar Cambridge is toch... Oh, ja, nee, okay, dat heb je wel Business verteld. Studies in Cambridge Engels. Ja, dat heb je wel verteld, ja. Ja. En dat, maar dat is weer, okay, dat is heel anders dan wiskunde. Ja, daarom. Maar daardoor dacht ik, connectie, oké, dat was ook heel veel formules en rekenen. Ja, precies. Wiskunde is ook heel veel formules en rekenen. Ik vond wiskunde leuk. Ja, niet erg. Ik scoorde ook wel goed. Maar ik weet natuurlijk niet hoe goed jij scoorde. Maar ik dacht, je bent niet die kant op gegaan, dus dan zal het ook niet je sterke punt zijn. Ja, eigenlijk wel. Het was eigenlijk, ik heb ook geen biologie gehad. Je was gewoon overal goed in. Nou, ik heb geen biologie gehad, maar ik ben toch een medische studie gaan doen. Ik heb geen biologie, geen natuurkunde, geen scheikunde, niks gehad. Wie van ons twee studeert het eerste af? Ja, 3, 2, 1. Maar jij is een jaar hoger. Dat klopt, dus... maar als zouden we gelijk starten? Nou, ligt eraan. Als ik vorig jaar was gestart, dan denk ik wel. Jawel. Dan denk ik wel, want ik denk niet dat ik meteen de eerste studie die ik zou gaan doen, af zou maken. Maar omdat ik een tussenjaar heb gehad, ga ik het nu wel doen. Dus advies voor iedereen. Neem het tussenjaar. Ja. Ga naar het buitenland. Trouwens, dat is niet per se mijn advies, want ik heb het niet gedaan. Ik ben gelijk na mijn HAVO. Ik niet. Naar school gegaan, maar ik denk dat je dat alleen moet doen als je echt super gemotiveerd bent voor een studie. En ook zeker weet dat je dat wil doen. Als je niet abonneert, kom je op opzoeken, hè, vriend. Als je dat meegaat. Dat zouden ze wel willen. Dat denk ik niet. In ieder geval, als je het meer van ons wilt zien, abonneer dan eventjes hier. Video van Sof. Ik ga gewoon zo klikken, zo keihard zo. Auw! Ja, zo. Dan krijg je dat geluid. Vorige video van Michelle moet je gewoon even klikken. Is er geen pijn aan? Niet? Nee, maar ik heb geen pijn, want ik zie dat. Ah. Oké. Doei. Doei, tot de volgende keer. Later. Dat doe je altijd, maar het is mijn video. Weet ik. Maar daarom doe ik het dan. Toch wel mijn gekke.